Nog een keer. Nog één keer. Een heel goeie. Ja, bijna. Hij zat er even op, nog een keer. Geweldig. Kom maar. Er zit spuug in nu natuurlijk. Ik vind het wel knap. Oh, heerlijk. Geweldig. Nou mama. Nee. Nou mama. Zo, ik vind het goed van jou. Echt knap hoor. Ja, dat is hem. Zo'n klein mannetje, zo toeter. Ja. Ik vind het echt knap. Echt knap. Het heeft er dan veel longinhoud of zo, hè? Of jij hebt hem goed. En nou Michel. Ik heb er nog nooit Nou, op geblazen. Michel, Ik heb nog nooit op geblazen. Kijk wat ik kan. Ik kan het ook gelukkig naar de... Nee. Mama ook. Nee. Dat is best moeilijk hoor. Ik kan het best. Ja, jij kan het allerbest. Jij kan het nog één keertje. Jeetje. En meteen. Echt goed hoor. Dat is gewoon even op het kinderdagverblijf. Ja. Echt heel goed. Nee, je moet